MODEM is een multidisciplinair onderzoeksteam. Dat brengt de sociale inspectiediensten samen met de federale gerechtelijke politie. En die gaan op zoek naar zware gevallen van sociale fraude. En waarom is een MODEM belangrijk? Omdat men dankzij die MODEM bijzondere onderzoeksmethoden, opsporingsmethoden kan gebruiken, zoals een infiltratie, zoals een telefoontap, zoals een inbeslagname. En dat zorgt ervoor dat in zware, moeilijke dossiers men veel meer middelen heeft om tot een oplossing te komen. Gans het MODEM-verhaal kadert ook in de uitrol van het Nationaal Veiligheidsplan. Er is een kaderakkoord gecreëerd in 2019 en we hebben een keer de resultaten bekeken rond de aanpak van sociale fraude binnen dat MODEM gebeuren tussen 2018 en 2021, de laatste 4 jaar. En dan moeten we ronduit zeggen dat dat een heel positief resultaat is, waarbij dat we ongeveer 280 dossiers hebben opgestart en waar dat we een crimineel vermogen van om en bij de 62 miljoen hebben gerecupereerd in samenwerking met inspectiediensten. Zeggen dat wij de transportsector op de radar hebben staan, dat niet. Wat is wel zo, dat zeker in het kader van de sociale dumping, dat transportsector en bouw, die twee sectoren, dat het meest gevoelige sectoren zijn in het kader van sociale dumping, gevolgd door de horeca. Ik denk, voor zover dat ik weet, maar wij zijn natuurlijk als politiedienst hebben wij geen contacten met de sector, maar ik denk dat vanuit de federaties dat die de aanpak van de sociale fraude in dat MODEM gebeurt, dat die dat toejuichen, want het zuivert de sector uit. Wij hopen alleszins, want je ziet nu dat we heel veel moeten investeren in sociale dumping. Wij hopen alleszins dat op wetgevend vlak dat sociale dumping op zich zal bemoeilijkt worden, dat zal teruggedrongen worden. Maar er zijn zoveel vormen van sociale fraude die mogelijk zijn. Je weet, België heeft een systeem van welzijn waarin de mogelijkheden legio zijn. En dan zit je met fraude in kinderbijslag, fraude in ziekte en invaliditeit, uitkeringsfraude. Dus wij gaan blijven dat concept koesteren. We hebben deze maand een actieplan goedgekeurd met de federale regering om de diensten te versterken. Dat betekent concreet dat er bij de sociale inspectiediensten 58 extra mensen bijkomen. Ook justitie investeert in extra mensen. Ondernemingsrechtbanken krijgen er 51 personen bij. Ook de fiscale parketten worden versterkt met 12 mensen ook nog dit jaar. En we willen ook, en dat is mijn opdracht, om ook de federale gerechtelijke politie blijven te versterken de komende maanden. Als je kijkt wat dat soort acties effectief opbrengt aan de schatkist, ja, dan lijkt het mij evident dat je daarin investeert. Want 1, de overheid verdient eraan en 2, we kunnen criminaliteit op een effectieve manier ook bestrijden.